Leerlingen van basisscholen Het Werfloon iepenen van de morgen het nieuwe bouwleerplak van Squalbeen. Bij Kootstra van de Veen in de Harkema stiet nou een limmers-echt bouwplak. Dat leerlingen ondervinden kennen hoe het is in de sector bouw en infra. En daar binnen de leerlingen liever met waande als in de klasse zitten. Nou, ik vind dit wel leuk, hè. Ja, ik ook. Want in de klas hoest alleen maar een beetje in het boek, een beetje saai. Gewoon een beetje sommetjes uit te rekenen. Dat is net leuk. Ik vind dit leuk. Een morgenmetselje, strijd lezen of een ontwerpmeidje van een huis. Alles wie deze morgen mogelijk. De directeur van het bedrijf vindt het een prachtig initiatief en hoopt het hier een soort mee te bereiken. Nou, er is in de bouw nou op dit moment een heel protocolet van bouwvakkers, van mensen die in de toekomst actief zijn in de bouw. Maar we vinden het ook heel belangrijk dat in het onderwijs dat de jeugd wat mij de handen doet. Dat ik wat bezig ben met dit soort werk. Dat ze zorgen van wat houdt dat nou eigenlijk in dat we in de bouw bezig zijn. En dat is heel breed. Er zijn zoveel verschillende beroepen en die zijn heel interessant en heel goed. Of de leerlingen nou echt verder willen in de sector is nog de vraag. Maar de reacties binnen ontnota positief. Nou, ik wil dan wel huizen inrichten en dit vind ik wel heel leuk. Ik wil heel graag iets met hinders doen. Want ik hou heel wat van hinders. En misschien een manege of zo. We hebben wel reacties al wat gehad van een stuk of wat ben is. Dit hartstikke leuk. Dit is lieke mooi dan een speeltuin. En lieke mooi dan een hele dag voetballen of sporten. En nu kunnen we hier gewoon heel actief zijn. Volle mooier dan dat we in die duffe squallen zitten bij meester en juffer. Het is volle mooier om wat het waan. En dat willen ze graag mee aan.